Welkom YouTube. Zo, ik ben vandaag bij DKS, de Koplampen Specialist. En vandaag zal ik mijn lampen pimpen. Zo, we hebben Roy hier, bezig aan die crown lens los te maken. Lukt het? Mensen, als jullie je crown, je Mark X, noem maar op, wat voor auto je hebt, je wilt pimpen. Kom bij Roy, meer bekend als DKS, de Koplampen Specialist. Zoek ze op FB. Ik zet ook die link in de description van me, beneden. Dus, check ze out. Of wil dat hij dus die hoek ook moet maken. Op zich, bij die Lexus is het leuk, maar die crown komt dus niet met een dusdanige aftermarket lens waarbij hij dus die L-vormige strip heeft. Lukt het, Roy? Altijd. Het verschilt er. Maar vanaf die 2007 heeft diezelfde kapot. Hier zie je hem, DKS, met het heel rustig en heel netjes aan het werk. Ik zie het persoonlijk en deze man weet wat hij doet. Silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now.
Zo, wat zijn we hier aan het doen? Kijk, die lens van die crown heeft een dusdanige sealer die op zijn plek blijft. Gewoon net een rubberen laag. Dus om te voorkomen dat dit straks voor leakage gaat zorgen, dus dat die lamp gaat lekken, zetten we silicoon erbij om hem op te vullen. Kijk, zoals je ziet, hij blijft niet op de plek kleven, maar hij wordt dus op een gegeven moment wordt hij net een extra pakking eromheen. En ik gebruik twee soorten silicoon. Of ik gebruik die crystal clear, dus wanneer hij begint te drogen wordt hij gewoon clear. Dit van Everbuild, of ik gebruik die transparant van Bison. Dat is als ik dus van de buitenkant ook nog een extra laag moet geven. In dit geval, die lens heeft lokjes en daarom gaat hij dus wel op zijn plek zitten. Dus dit vul ik gewoon even op, een hele dunne laag, zodat hij dus voor een extra pakking zorgt en gewoon weer tight is. Dus ik hoef me niet zorgen te maken dat er water erin gaat of zo. Helemaal niet. En mocht het zijn er toch water erin gaat, kijk, je bent met een gevoelig onderdeel bezig. Als er toch water erin gaat, kan je altijd bellen. En ook al moet ik dit rectificeren door naar je toe te komen en die lenzen los te maken en het weer te fixen en het terug te zetten, no problem. Dat is goede service. Dat is heel goede service. Altijd. We about to turn it on. We about to turn it on.